The children's class, amen. This is the day the Lord has made. Psalms 118. I will be glad, I will rejoice and be glad in it. Amen. Ik zal mij verheugen daarin. Amen. Dat God de dag heeft gemaakt. Sommige mensen zeggen, ik heb geen reden om blij te zijn. Als de zon schijnt en u bent levend, u mag gaan zitten, heeft u reden om te verheugen. Amen. You got a reason to rejoice because you woke up. This is the day. Het is de dag. Je bent wakker geworden. Amen. Directly following the service, if you thought would like some help from some strong men. En direct aan het eind van de dienst vraagt zuster Tuttle sterke mannen te helpen. So of course I have volunteered. Dus natuurlijk heb ik me al opgegeven. We're going to be just setting up some tables for the ladies' night. We gaan wat tafels klaarzetten voor de vrouwenavond. And then that brings us to our next announcement. Ladies' night, 7 o'clock, volleyball and tacos, Friday night. Dat is dan gelijk op de volgende mededeling. Aanstaande vrijdag 7 uur volleybal en tacos. Saturday, voor vrouwen. Saturday, of course, our level 1 leadership. That is for level 1 leaders. En dan aanstaande zaterdag is de vergadering van de level 1. And then following that, following Saturday, we will be meeting with level 2 at 11 o'clock in the morning. En dan de zaterdag daarop dan komt level 2 samen om 11 uur op 8 september. As we're going to look at the rest of the year. En dan komen we wat eerder bij elkaar omdat we het hele toekomende jaar willen gaan weer voorbespreken. Great sense of victory is here tonight. Amen. Er is een grote overwinning hier dit avond. Because the church is fasting and praying. En dat komt omdat de gemeente in vasten en gebed is. I thank each of you that have committed to fasting and praying this week. Ik wil iedereen bedanken die zijn deel doet in deze week van vasten en bidden. It works, it works, it works. Het werkt, het werkt, het werkt. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the We must Lord. be a church. Someone said the church feels weak. En iemand in de gemeente zei, de gemeente voelt zo zwak. Let me tell you, the church has never been weak. De gemeente is nog nooit zwak geweest. You might be going through some hardships. En misschien ga jij door een storm. But the church is guaranteed to be victorious. Maar de gemeente is gegarandeerd overwinnen. That the gates of hell Want er is beloofd dat de poorten des hels shall not prevail. en niet zal overweldigen. Hallelujah. He said, I'm going to build my church. En Jezus zegt, ik zal mijn gemeente bouwen. He said, I'm going to build my church. Ik zal mijn gemeente bouwen. The church En de gemeente will prevail. zal het doorstaan. It will be victorious. Het zal overwinnend zijn. That's why the devil's one of his main tricks is to tell you you don't need a church. Daarom is een van de hoofdtrucjes van de duivel om jou wijs te maken dat je geen kerk nodig hebt. That which overcomes Satan, the Bible says, is the church. Amen. Dat wat de duivel gaat overwinnen, overweldigen, dat is de gemeente. So we need each other. Dus dan hebben we elkaar nodig. We need Wednesday night Bible study. Die woensdagavonden hebben we Saturday nodig. night prayers. Zaterdagavond bidstond hebben we Sunday morning nodig. lesson. Zondagochtendles. Sunday worship. Zondagochtend aanbidding. Amen. We're going to have a great service Sunday. We hebben een hele goede zondag gehad. And we're going to have a good one coming up. En we zullen ook een goede zondag hebben aankomende. I believe it's going to be dynamic. Ik geloof dat aankomende zondag dynamisch zal zijn. I believe the Lord already spoke to me. We're going to be preaching about miracles. You cannot measure a miracle. En God heeft dat tot me gesproken. We gaan het hebben over wonderen die niet te meten zijn. Amen. You can't measure a miracle. Je kan een wonder niet You're not meten. going to want to miss Sunday. Deze zondag wil je niet missen. God is great. God is geweldig. Greatly to be praised. En waardig onze prijs. Amen. Amen. We've been announcing and we have been saying we're going to be talking a little bit tonight about debt, God and money in relation to debt. En zoals het al is gezegd, zullen we vanavond gaan spreken over schulden en dingen die daarmee gepaard gaan. How does God feel about debt and how do I get out of the trap? Hoe voelt God zich over schulden en hoe kom ik uit de strik van schulden? You say, well, I'm not in debt. En iemand zegt, oh, maar ik zit niet in schulden. This lesson's for you as well. Dan is deze les toch ook voor u. To avoid it. Om het te vermijden. Amen. And seeing that in the Bible, what it says about that. So we're going to take some time, and I know it'll be a little bit drier than it normally is, but this is very pivotal and important for our Christian growth. En even een wat andere woensdagavond bijbelstudie, wat droger, maar het is wel een belangrijk onderdeel van ons christen zijn.
Amen. Praise the Lord. Look back and see the video camera going. I'm so thankful, Brother John, for the Kijk eens video achterom en ministry. de video draait weer. Broeder John, zo And ontzettend everybody dankbaar. wave, amen. The world watches us here. En we zwaaien naar de wereld die naar ons kijkt. And they do from all over the world. People tune in. Vanuit de hele wereld worden we bekeken. And I am so thankful for Brother John for his burden and faithfulness in that ministry. Ik ben heel erg blij. Amen. And Brother Ari, turning it on. Thank you, Brother Ari. That wouldn't be worth anything, wasn't it? Amen. En zo blij met de last die broeder John heeft en dan ook de trouw. Dat hij zorgt dat het elke week, elke keer staat. En broeder Ari die de knop aanzet. We have a wonderful Benelux conference. Most likely we'll have DVDs of that. We are selling CDs. And you can see the sound team for that. Benelux conferenties verkrijgbaar op video of DVD. En ook CD's kun je bestellen van de dienst. Amen. There's one thing I love about the Bible. Er is iets wat ik fijn vind van de Bijbel. It is, not only does it give us the keys to life eternal, Niet alleen lezen we over de sleutels die ons toegang geven tot het eeuwige leven. but it is a book that is very practical. Maar we vinden ook heel veel praktische zaken in de Bijbel. The Bible, if you were to use the Bible and say, you know what, I don't believe that there is a God. En als je zegt, ik geloof niet dat God bestaat. But you were to take the Bible and use the principles of the Bible. Maar je gebruikt de Bijbel puur alleen maar als een soort lesboek, een handboek. As a handbook to life. Een handboek om je leven in te richten. You would live a very good life. Zou een enorm goed leven kunnen leiden. Because the Bible is not only God's gift to us for eternal life. Want de Bijbel is niet alleen Gods gave aan ons voor het eeuwige leven. But it is God's gift to us for an abundant life here. Maar het is ook Gods gave voor een overvloedig leven hier op aarde. It is we are the Jesus the world will see. Wij zijn de Jezus waar de wereld naar kan kijken. Amen. Amen. I believe He wants them to see a strong Jesus. En ik geloof dat God verlangt dat de mensen in de wereld een sterke Jezus A kunnen zien. healthy Jesus. Een hele gezonde Jezus. Amen. A blessed Een Jesus. gezegende Jezus. And that's why the Bible says that He came that we could have life and that we could have it abundantly. Daarom spreekt de Bijbel over het feit dat Hij kwam om ons leven te geven, leven in overvloed. It guides us through the realities of life. En de Bijbel leidt ons zo door de realiteit van het dagelijks leven. The subject that the Bible talks about the most is love. En het onderwerp waar de Bijbel het vaakst over spreekt is liefde. The second most talked about subject in the Bible En dan het tweede meest besproken onderwerp in de Bijbel is money. is geld. It's pretty amazing, isn't it? Dat is But if verbazingwekkend. you kind of look at your life, those are the two major elements of life. Kijk eens naar je leven. Dat zijn ook de twee belangrijkste elementen in je leven. Love Liefde and money. en geld. Amen? Amen. Kind of comes down. The Bible says that money answereth all things. Want de Bijbel zegt geld beantwoordt alle dingen. Amen. The love of money is the root of all evil. En de liefde voor geld is de wortel van al het kwaad. Amen. But yet it answers everything. Maar toch beantwoordt So he geld says, alle nood. he's like, you need to have money. Dus met andere woorden, je hebt geld nodig. Just said you can't love it. Alleen je mag het niet lief Praise the hebben. Lord. Amen. So it's a very important thing. Dus is het een heel belangrijk ding. And one of the reasons we have financial stress in our world today. How many of you know about financial stress? Een van de redenen waarom dat we financiële stress hebben. En wie herkent dat? Financiële stress. I wish I had 6 hands. Ik wens dat ik 6 handen had. Amen. You know, one of the, really probably the primary reason we have such a financial stress in our world today Waarschijnlijk een van de hoofdredenen waarom dat we zoveel financiële stress hebben in de wereld van is vandaag. because we live in such an instant gratification world. Is omdat wij leven in zo'n instant, een direct, een drukke wereld. Fulfilled. Direct plezier. Ja, voor instant plezier, directe vervulling. It's buy now, pay later. Het is, je koopt het nu en je betaalt het later. Amen. That's the generation we live in Dat is de today. generatie waarin wij zijn But we want to opgevoed. see what does the Bible say. Maar wat leert de Bijbel ons? Because the buy now, pay later sets you up for major problems. Want de koop nu betaalt later, dat concept, dat is een ding wat heel veel problemen geeft. Amen. So we're going to answer the question, what is God's way Dus gaan we ons afvragen, wat is Gods weg? out of the debt trap? Uit die schuldvalstrik. Why is it a fall?
Why is the debt a trap? Waarom is schulden hebben een val? Why is it a trap? Waarom is het een val? Because once you are in it, Zodra je erin zit, you lose your freedom. dan verlies je je vrijheid. It's a trap. Het is een val. You end up Want nu ben je serving the person that you borrowed from. degene aan het dienen waar je iets van hebt geleend. Proverbs 22 and verse 7 says, just as the rich rule the poor, so the borrower is the servant to the lender. Spreuken 22 vers 7 zegt, de rijk heerst over de armen en wie leent wordt slaaf van de uitleder. You are a slave. Nu ben jij een slaaf. The moment you borrow money, Op het moment dat je geld leent, you are now a slave dan word je slaaf to whoever it is you borrow from. van degene die het je heeft geleend. Amen. When we talk about debt, Als we het hebben over schulden, and we get advertisements through the mail. I have to put the no sticker on mine, you know. en je krijgt ze gewoon door de brievenbus gepropt en ik moest wel een sticker van nee plakken. It doesn't matter now. They still mail them to me with my address on Ook it. al heb je die nee-stickers, ken je adres, dus nu doen ze gewoon je naam op de envelop en dan kunnen ze nog And steeds the basic adresseren. message of the world. En dan is eigenlijk steeds de hoofdgedachte vanuit de wereld. You deserve it. Oh, dat verdien je toch? You deserve a new car. Jij verdient een nieuwe You auto. deserve a 3-week vacation to the Bahamas. Jij verdient een 3 weken durende vakantie naar de Bahama's. And you get this beautiful picture En dan komt er zo'n schitterende foto of the bij. white beach. Met zo'n wit strand. And there it is with an ice cold Coca-Cola. Met een ijskoud drankje erbij. And it says, you need a vacation. En daarin staat vet gedrukt, jij bent toe aan vakantie. You know what it never says? Het zegt eigenlijk nooit erbij. It never says, Het zegt nooit, you need to go in debt. jij moet hiervoor in de schulden. Matter of fact, the word debt is never used. Het woordje schuld vind je helemaal niet. You don't see that in the commercials. In die hele advertentie komt het woordje schuld niet ter sprake. You can be happy now and worry about the rest in 2022. Ja, je bent gelukkig nu en de rest van je zorgen die stel je uit tot later. The reason they don't use the word debt in commercials De reden waarom dat het woordje schuld niet wordt gebruikt in is een because advertentie, it is a very unpleasant word. omdat dat zo'n onbehagelijk woord is. I looked up some synonyms for the word debt, Ik heb wat synoniemen opgezocht voor het woordje schuld. and it means obligated. Het betekent een verplichting. Obligated. Een Another bad verplichting. word. Nog zo'n naarwoord. Liable, En deficit, default, insolvent, if you know one you can say it, encumbered, in over our head, ja, boven je hoofd. tied up, Vastgeraakt. out of pocket, Ja, zonder geld. destitute, penniless, Ja, je bent zonder centen. needy, Je bent nou noodruftig. seeing better days. I thought that was a good one. Seeing Ja, better je days. hebt betere dagen gekend. Gone to the dogs. Je bent tot de honden gekeerd. Impoverished. Je bent helemaal verarmd. Hard up. Je bent betrokken vast. Reduced to ruin. Je bent nou veroordeeld tot dit. Does anybody know what it feels like? Voel je het al? If you've ever been in debt, this is exactly how you feel. Zo voel je je ook helemaal als If je... you are in debt, this is how you feel right now. En misschien zit jij op dit moment in schuld en is dat de kramp die jou beheerst op dit moment. Embarrassed, Je bent beschaamd. broken, Je bent gebroken. busted. Je bent bedrukt. Amen. Gekneusd. You're in debt. Jij bent in de You're schuld. in debt. Je bent in de That's schuld. what debt is about. Daar gaat het over And als je in really, schulden zit. that's why no one wants to talk about it. En daarom willen we er vaak niet over spreken. Amen. We don't want to talk about that subject. Ja, dat onderwerp, dat raken we liever niet. Let's talk about the Laten we Holy het hebben over Ghost. de Heilige Geest. Amen. I get goosebumps when we talk about the Holy Dat Ghost. geeft me tenminste kippenvel. But now we're talking about Maar laten we het nu hebben over defeated verslagen. debt. Vast. But the Bible gives some simple danger signs En de Bijbel geeft wat risicosignalen. that warn us when we're getting into the debt trap, when you are on your way. Die eenvoudig te signaleren zijn en die ons aangeven dat we op het pad zijn richting It gives us schulden. some very practical tips on how to get out of it. En die ons tezamen met die signalen ook praktische tips geeft om ons eruit te houden. And as we go through them tonight, you're going to say, I already knew that. En terwijl dat we ze allemaal gaan behandelen, zeg je ook, dat wist ik al. But now you're going to say, wow,
That's God's word. Maar dan zeg je, oh wauw, maar het is Gods woord. I need to more than just know it. I need to start doing it. Ik moet nu meer dan alleen maar dat weten. Ik moet het ook gaan uitvoeren. If you will abide by His plan for your money, als je je geld uitgeeft volgens Gods plan, in the same way you abide by His plan for your salvation, op dezelfde manier als je Gods plan volgt als het gaat om je redding, you'll make it through. Dan zal je het heus redden. Let me promise you this. If you will abide by His word, als je in zijn woord blijft, you will get out of the trap. Dan zal je uit de valstrik blijven. You can get out of the debt trap. Jij kan uit de schuldenval blijven. Amen. Here's 6 danger signs that you're on your way or that you're there. 6 risicosignalen. Living on credit instead of paying cash. En dan dat je leeft van een krediet in plaats van dat je contant betaalt. Basically, you spend more than you make. Dat is eigenlijk dat je meer uitgeeft dan dat je Proverbs chapter 3 verse 27 says, withhold not good or withhold not repayment from them to whom it is due when it is in the power of thine hand to do it. Onthoud het goed niet en goed there is repayment. Het is Spreuken 3 vers 27 dat je gewoon moet betalen. Onthoud het goed niet aan wie het toekomt terwijl het in uw macht is het te doen. Amen. Amen. Do not withhold payment if you have the power to pay. Als jij het kan betalen, moet je het ook betalen. Pay it with cash. En dan betaal je het contant. Amen. God has 2 major problems with people living on credit. God heeft 2 hoofdzakelijke problemen met mensen die leven van een krediet. It shows, Luke chapter 3 verse 14, it shows a lack of contentment. En het is in Lucas 3 omschreven als een gebrek aan tevredenheid. I have to have it now. Lucas 3 vers 14 zegt, die houding is, ik moet het nu. Amen. The last part of that says, do violence to no man, neither accuse falsely, and be content with your wages. En wees tevreden met uw soldij, met uw inkomen. Be content. Now that's hard. Dat is moeilijk zeg. But you know what's funny? Maar weet u wat grappig is? Well, you know, if I was making that much money, I could be content with my wages. Als mijn inkomsten zoveel waren, nou dan hoor je mij ook niet klagen, want dan kom ik er ook wel uit. That is not true. Maar dat is een leugen. If you do not learn to become content with your wages, no matter what they are, ja, hoe hoog jouw inkomsten ook zijn, als je er niet tevreden mee leert zijn, you will not be content with your wages ever. Zal je nooit tevreden zijn met For het it is inkomen a wat je hebt. spirit of discontentment. Want het is de geest van ontevredenheid. I have an uncle who has 2 jet airplanes and it's probably worth $600 million. En ik heb een oom die bezit 2 vliegtuigen die misschien bij elkaar 6 miljoen waard zijn. And so, and you know, you're with him, he's like, you know, like really, you know, he should have paid me. He's talking about how he could make more. Ja, en het enige waarover je hem hoort praten is hoe hij iets kan verzinnen zodat hij wat meer geld kan krijgen. And how he could get his 3rd airplane. And you're thinking, man, I would just be glad. Zodat hij zijn 3e vliegtuig kan aanschaffen en je denkt van, kom nou zeg, als ik maar 1 vliegtuig I zou would just be glad to have a house with 2 bathrooms. Ja, oh, nou ik ben al tevreden met een huis met 2 badkamers hoor. I'd just be happy to have a bicycle. Ja, als ik alleen al een fiets kon aanschaffen. Amen. Amen. Contentment. If you do not learn to be content with the 800 euros you get in the month, als jij niet tevreden kan zijn met de 800 euro die je per maand you won't krijgt, be content when you get 8,000 in the month. zal je ook niet tevreden zijn wanneer je 8000 per maand And krijgt. if you don't conquer the spirit of discontentment, En als je de geest van ontevredenheid niet weet the te only overwinnen, difference is your debts, instead of owing a little bit, you will start owing a whole lot more. jouw weg zal zijn hoe meer je verdient, hoe dieper je schulden. You've got to overcome it. Je moet het zien te overwinnen. The second reason God does not like us living on credit De tweede reden waarom God het niet fijn vindt dat we op is krediet that leven. we presume the future. Living on credit presumes the future. It'll be okay. Ja, en je stelt het maar uit en je zegt, oh het komt wel. Everything's going to work out. Ach, het komt allemaal. Proverbs 27 and 1 says this. Maar Spreuken 27 vers 1 zegt, Do not brag about tomorrow, because you do not know what another day may bring. beroem u niet op de dag van morgen, want gij weet niet wat een dag kan baren. Amen. Do not put it off till tomorrow. Stel het niet uit tot morgen. I said, oh, it'll work out. No. Oh, dat lukt morgen wel. Nee, morgen. Tomorrow I might be in the hospital and I might need that money to pay for my left arm to be replaced. Morgen lig ik misschien in het ziekenhuis en heb ik dat geld juist nodig om mijn linker
niet. So you don't need to put your debt off till tomorrow. You need to stock up for tomorrow. Ja, dus je moet niet je schulden doorschuiven naar de toekomst, maar je moet juist je reserves opbouwen voor de toekomst. I know that in the Netherlands, credit cards have not gained popularity like they have in the States. En ik weet dat in Nederland een creditcard nog niet zoveel But populariteit they are heeft catching, but opgebouwd. it's coming fast. Maar dat is echt in aantocht. And if you do not have a credit card, don't get one. You don't need it. Als je geen creditcard bezit, schaf er nooit een aan. Maybe you can if you're really good, but just be careful because the study says that if you have a credit card, you will spend 23% more in a store. En tenzij je heel goed met geld om kan gaan, maar statistieken hebben uitgewezen dat mensen met een creditcard 23% meer gepland zijn uit te geven in winkels. It is a lot easier to spend money on credit than it is to spend cash in your hand. Je gaat heel veel meer geld uitgeven wanneer je een creditcard in je hand hebt dan als je contant hebt. When you have to bust out the euros and you have to 1, 2, 3, 2. Als je het werkelijk moet gaan That's neerleggen. a lot of my money laying on that counter. Jongen, wat geef ik veel van mijn geld weg. That's why the store says, don't worry about that. Ja, daarom zegt de winkels ook heel groot, daar geen zorgen over. We'll send you the bill in a few weeks. Ja, die rekening die komt echt pas over een paar weken. It is like buying on credit. Het is als je koopt op krediet, It's like getting drunk. is dronken worden. Let me tell you something. Buying can be addictive. Kopen kan verslavend I've werken. met a lot of people Ik heb heel veel mensen ontmoet who got delivered from drugs, but they are addicted to buying. die van de drugs af zijn gekomen, maar die verslaafd zijn aan geld uitgeven. It's just like drinking. It feels good while you're buying it, Ja, en het is net als drinken. Het voelt goed als je ermee bezig bent, but the next day you got a hangover. maar ja, de volgende dag heb je zo'n kaart. You look at the bank account. Op het moment dat je je afschriften bekijkt, Amen. Be careful. wees heel Do voorzichtig. not push it off till tomorrow. Je moet het niet voorschuiven naar morgen. The second point is, so the first danger sign is you're spending more than you make. Dus het eerste risicosignaal is dat je meer uitgeeft dan dat je inbrengt. The second one is you are putting it off. En de tweede risicosignaal is dat je dingen Delaying uitstelt. your payments. Je gaat laat of te laat betalen. In comes the mail, En de brief komt binnen. and you know where it's from. En je herkent hem, je weet waar die vandaan And komt. you don't even open it up. Maar ja, openmaken doe je niet. And let's just be honest tonight. Laten we even eerlijk zijn. I'll get to that tomorrow. Ja, die doe ik morgen. Open that later. Die open ik later. I'll pay the minimum. You can get by. They'll say, just send us 15 euros and that'll keep us happy for Of another 3 je weeks. betaalt eventjes het minimale bedrag waardoor ze hun mond even houden. Oh, 15 euro en dan zijn You're in ze trouble. You're in trouble. You're in trouble. Je bent If you're in gevarenzone. having to dip into your reserves, into your savings, you better watch out. There's red flags. Als jij meer schulden hebt dan dat je reserves hebt, dan moeten de rode vlaggetjes gaan. No, if you're having to dip into your red savings, Sorry, als jij steeds moet grijpen naar je reserves. if you're saying, Zijn ook rode vlaggen. if you're saying reserves, what are reserves? Ja, en als je vanavond zegt, reserves, wat zijn dat dan? You're in the debt trap. Je zit vast in die You need schulden vast. You need this lesson. Deze Romans 13:8. Look at Romans 13:8. Romeinen 13 vers 8. Sister Marianne is getting blessed. Amen. Let no debt remain outstanding. Elk woord begrijpt ze vanuit. And let no debt remain outstanding. Zeg niemand iets schuldig. Geef niemand iets schuldig. Romeinen 13 vers 8. Is that pretty clear about the way God feels about debt right here? Is dat helder hoe God denkt over schulden? Amen. Don't let any debt be outstanding. Laat er geen schulden over Pay your staan. bills. Je betaalt gewoon je rekening. Third point. Derde punt. You know you're in the debt trap when you are unable to tithe Je zit in een risicogebied als je niet meer je tiende kan betalen. or save. Of als je niet meer kan When sparen. you get to the point that you can't save for your future and you can't give to God, Als jij niet meer kan sparen voor je toekomst en je kan je tiende niet meer betalen, you are in a trap. dan zit je vast. Amen. Amen. Malachi 3:8. Malachi 3:8. And this is Malachi 3 vers 8, een heel bekend vers. Amen. You must pay the Lord, and if you Je moet can't aan de Heer pay the betalen. Amen. People are
are robbing me. This is a living translation. You people are robbing me. Jullie beroven mij, zegt de Bijbel. And here you are asking, how are we robbing you? En dan vragen jullie mij, hoe beroven wij u? You are robbing me of the offerings and of the tithe. Maar jullie beroven mij van de offers en van de tiende. Living Bible says 10% that belongs to me. De Bijbel zegt dat 10% van alle inkomsten aan de Heer toekomt. Proverbs chapter 21 verse Spreuken 21, vers 20. also says, the wise man saves for the future, but the foolish man spends whatever he gets. Zegt dat de wijze spaart voor de toekomst, maar de dwaas geeft alles wat hij heeft nu uit. Amen. Amen. In de woning van de wijze is kostelijke voorraad. They save. Ze hebben iets bewaard. Ze sparen. And only. Maar een dwaas van een mens brengt het door. Dat betekent, amen, in een wijzemanshuis ligt er wat in de reserve. In een dwaashuis, alles wat binnenkomt gaat meteen naar buiten. Het vloeit gewoon door stroom heen. Amen. You got to keep a little bit in the house. Je moet een beetje reserveren. Amen. A fourth sign would be you're unable to pay your taxes. En dan vierde risicosignaal is dat je je belastingen niet And the Bible says, even though we hate paying our taxes, I don't like it. Ook al vinden we het verschrikkelijk om de belasting te betalen. You can vote on September 12th, here in this house, September 12th. Op 12 september kan je And if you hier don't like paying your stemmen. taxes, vote for somebody that says, I'll give you less taxes. Ja, als je niet van belasting betalen houdt, dan kan je stemmen op een partij die daar ook voorstander van is. Jesus said, give to Caesar that which is Caesar's. Maar Jezus zei, geef aan Caesar wat van Caesar is, de keizer. And to God what is God's. En geef van God wat van God If you is. can't pay your taxes, you're in the debt. Als jij geen belasting kan betalen, dan zit je in een risico. Amen. The five is extravagant spending. Extravagantly spending. Is dat je buiten proportioneel uitgeeft. Amen. It's very easy Het is heel gemakkelijk to spend extravagantly. om buitensporig uit te geven. You know what extravagant spending is? Weet je wat extravagante We uitgaven think zijn? extravagant. We think Bentleys. We think Cartier. Extravagant, Bentley. You know, but extravagant is simply this. Maar extravagant buitenproportioneel is It is buying things dingen kopen you really don't need. die je eigenlijk niet nodig hebt. You don't need that. Je hebt dat niet nodig. But because you have money, Maar ja, omdat je dat geld hebt, you can buy it. kon je het wel Just kopen. because you have money does not mean you should buy it. Maar omdat je het geld hebt, wil nog niet zeggen dat je het zou moeten kopen. I was thinking, putting the lesson together, I was thinking about some of the crazy and just to be honest, frank, stupid things I have bought. En terwijl dat ik mijn les zo samenstel, moest ik denken aan de meest domste dingen die ik ooit heb aangeschaft. I bought, one time I just got out of college. En een keer, ik was net met college begonnen. And my coworkers had very nice cars, and I had always had dingy cars. En al mijn collega's hadden, al mijn medestudenten hadden zulke mooie auto's. So one day I'm driving by a Lexus dealer. Dus op een dag reed ik langs een Lexus dealer. And it says 0 down, 0 interest. You can have a Lexus today. En 0 betalen, 0% rente en vandaag in een Lexus rijden. I deserve a Lexus. En ik dacht, ik verdien een Lexus. And I mean, you can talk yourself into buying anything. Ja, je kan jezelf in alles praten. Om alles te kopen. Dus ik ging naar binnen, ik had mezelf alles goed gepraat en ik kocht die Lexus. Of ik, ja. Then the monthly payments came in, Brother En John. toen kwamen de maandelijkse betalingen. And I was paying this money En ik betaalde me sub to have a car om een auto te hebben. to impress people. Om mensen onder de indruk te brengen. And I didn't even like those people. Ja, en die mensen vond ik zelf eigenlijk helemaal niet zo leuk. You know what I'm saying? I didn't even, half the things you buy, you're buying them to impress people you don't even care about. Ja, en voor het allergrootste deel koop jij zaken om indruk te maken op mensen die je eigenlijk niet eens zo leuk vindt. The people that really love you, Mensen die jou echt lief they hebben. don't care if you got a Lexus or a Ford Fiesta, brother. Ja, die maken het helemaal niet uit in wat voor soort auto jij aankomt. Hey, I love you guys. Ja, ik hou toch gewoon van je. Y'all can come up riding on the Black Stallion, and I'm like, hey, that's a cool horse, man. Ja, en als je komt aanrijden op, weet ik het, A paard. op een paard. Oh, dan denk ik, oh mooi. Beauty, you know. Oh, Black Beauty, ja. Because we don't care, we love you. Ja, dat is allemaal niet belangrijk, want we houden van je. That's the beauty of the church, we love you. Dat is het mooie in een kerk, we houden van je. If you come up in a Bentley or riding on Bambi, we like you, you know. Ja, of je in een Bentley komt, of je komt op een wat? A Bambi, yeah, Bambi. Yeah. You know what Bambi? Ja, sorry. My goodness, Holland, where have you been? Bambi. Op Bambi.
I think in America they taste really good. Bambi smaakt heel lekker. So you know what I did? I didn't even own that Lexus a year. I sold it. Ja, na een jaar heb ik die Lexus verkocht. And you know when I sold it, I lost $3,500. Ja, en met de verkoop van mijn auto heb ik $3.500 verloren. You know what I did? I went out and bought a car for $400. Ja, en ik kocht een auto van $400. And you know what? I still have the same friends. En ik heb nog dezelfde vrienden. I met Sister Tuttle and she married me driving the $400 car. Zuster Tuttle ontmoet is met me getrouwd terwijl ik een auto had van maar $400. Some of you men are saying, if you still have that $400 car, I need a wife. Right? Sommigen van jullie denken, oh die $400 auto moet ik even lenen. Amen. Yeah. No. And so if you're, and you're kind of missing the point too. If you're saying, where can I buy a car? No, we're not talking about buying. We're talking about saving. We hebben het niet over een auto kopen. Amen. You don't want to buy just because you have money. Je wil niet geld uitgeven enkel en alleen omdat je dat geld hebt. Proverbs 21 and verse 17. Spreuken 21 vers 17. A man who loves pleasure becomes poor. Wine and luxury are not the way to riches. Wie van vermaak houdt zal gebrek lijden. Wie olie en wijn lief heeft, wordt niet rijk. Wow. Doesn't say it's anything wrong with getting rich. He says you're never going to be rich. He's trying to tell. See, the Bible is trying to actually help you become rich. Er is niets mis met rijk zijn. De Bijbel vertelt ons alleen maar hoe we niet rijk worden. Think about how much money the world spends on alcohol and tobacco. Ja, kan je voorstellen hoeveel geld uitgegeven wordt aan alcohol, drugs, genotsmiddelen, jewelry, and makeup, sieraden, make-up, and all of that. Dat allemaal. God says you get to just keep that. Ja, dat had je gewoon kunnen bewaren. Amen. I can't believe I have to pay my tithes. Ik kan me niet geloven dat ik belasting moet betalen. My tithes. I can't believe it. Mijn tiende. You know, I go to the restaurant. Ik ga naar het restaurant. And I ordered a drink. I was at home. I was in the States preaching a couple weeks ago. Een paar weken geleden, of een tijdje geleden, was ik in de Verenigde Staten om te prediken. And I went into the restaurant at the hotel to get something to eat. En ik ging naar een restaurant om wat te eten. And I ordered just a Coke. Ik heb alleen een cola besteld. And Coke about $1.95. En $1, $2 ongeveer. And I get my bill. En ik krijg mijn rekening. And it has some fancy name drink. En het heeft een heel duur drankje erop. $12.50. Een drankje wat $12.50 kostte. I said, ma'am. Ik zei, mevrouw. I said, I just had a Coke. Ik zeg, ik heb alleen een cola op. I said, how many drinks is that? Ik zeg, hoeveel drankjes zijn dat dan? She said, oh, that's just one alcoholic drink. Oh, dat is één alcoholische drank. I said, you mean people pay $12 for one drink? Dus begrijp ik het goed, mevrouw, betaalt iemand $12 voor één drankje? I can drink 6 Cokes for the price of one. Daar drink ik 6 cola's voor. And it's just this little tiny thing with a little umbrella in it, you know? Ja, het is alleen maar zo'n klein glaasje met een parapluutje erin. And living for God is silly to the world. I don't get it. En dan is leven voor God dwaas voor de wereld. Ik snap er niks van. Living for God makes sense. Leven voor God is nuttig. Amen. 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 If you are continually looking to live extravagantly, you're not going to get rich. Als jij voortdurend op zoek bent om extravagante levensstijl aan te houden, je zal nooit rijk worden. Always looking for the get rich quick. Om altijd op zoek te gaan naar het snel rijk worden. This really is for men more than women. Ja, dat is een aantrekking die mannen meer bezighoudt dan vrouwen. Amen. Proverbs 21:5. Spreuken 21 vers 5. When you get into debt or even before, als jij in de schulden komt, it's easy to live in this fantasy world. Is het zo makkelijk om in een soort van fantasiewereld te leven? Some way, just magically, something's going to happen and you're going to. Ja, zo'n soort verbeelding met magisch fantasieën dat het op een moment ineens pjoets goed gaat komen. You know, I have met people who are truly, realistically. Ja, en ik heb mensen ontmoet die daadwerkelijk realistisch. They believe their way out of debt. Een manier. The only way. De manier om uit de schulden te komen. Is when they win the lottery. Is wanneer ze een winnend lot zullen kopen. They literally play the lottery and they think they're going to win it. Dus ze denken dat ze met de loterij mee doen is om uit de schulden te komen. Do you know? There's a name for people who play the lottery. Er is wel een naam die je geeft aan iemand die met de loterij meedoet. You know what you call a person who plays the lottery? Weet je hoe je iemand noemt die aan de loterij meedoet? A loser. Verliezer. You have a better chance of getting hit by a meteorite walking out the doors right now than you do winning the lottery. Je hebt meer kans om te worden geraakt door
een meteoor dan dat je wint in de loterij. She didn't even know what it was. That's your chances of winning the lottery. And you know, there are some case in point. Actually, there's some people who they're always chasing this get rich quick. Ja, er zijn mensen die jagen het na, snel rijk worden. And there's a million plans out there. En dan zijn er miljoenen plannen. I have some family members. I have an uncle, another uncle. Ja, nog een oom heb ik. And he's one of these people. Een van dat soort mensen. Every time I see him. Iedere keer als ik Hey Matthew. Hey Matthew. Man, you've got to get in on this deal. Ja, hier moet je aan mee gaan doen. I've got these pills. Hier heb ik van die rekening. And these pills. Ook die pillen. They will make you skinny. Ja, een pil die je dun maakt. I'm serious. Ja, ik ben But serieus. I have to pay $500 to join his team to sell pills that are going to make the whole world skinny. Ja, en dan moet ik $500 inleggen en dan krijg ik zoveel van die pillen en ik kan het dan doorverkopen en de wereld aan worden krijgen. You know what? En dan een volgend plan. You travel a lot. Matthew, jij reist toch zoveel? You know, I'm a travel agent now. Ja, en ik ben nu een reisagent. And I was just home. En ik was net thuis. And now he has invested, literally, he sold everything he had. Ja, wat hij heeft gedaan, hij heeft alles wat hij bezit verkocht. And has paid it into En hij heeft zich helemaal ingekocht. into a motor that is going to run and not use gasoline or some I don't know, it's some theory. Ja, hij heeft zich gekocht in een soort product wat zonder olie, zonder brandstof rijdt. You know, and a lot, it all sounds really wonderful. Ja, en het klinkt echt verbazingwekkend goed. But I look at him and he's living continually in poverty. En dan kijk ik naar hem en hij is voortdurend arm. We live in a world that is entrepreneurial. It promotes starting a business and making money. En we leven in een wereld, in een samenleving die ons aanpraat dat we voor onszelf iets kunnen starten en dat we daar miljoenen mee gaan verdienen. I know this isn't for everybody. Ja, en ik weet, misschien is dit niet voor iedereen weg. But how do you know if you are an entrepreneur or not? Ja, maar hoe weet je of jij degene, ik weet het Nederlands woord niet zo goed, of je dat je Ondernemer. een ondernemer bent? Ja, dat je, ja, oké. Are you making money at it? Of je er geld aan gaat verdienen. You say, I have my own business. Oh, ik ben mijn eigen baas. But if you're not making any money, Maar ja, als je geen geld verdient met eigen baas zijn, you are not gifted to be an entrepreneur. dan ben je niet begaafd om een ondernemer te zijn. God probably wants you to go down and get a job and work for somebody else and let them just pay you. God zou je adviseren om gewoon voor een baas te gaan werken. Amen. I'm not saying it's wrong to be an entrepreneur. I have my own business, but what I'm saying is not everybody is. Ik zeg niet dat het fout is om een ondernemer te zijn, maar niet voor iedereen is dat weggelegd. Amen. Don't pin all your hopes on this theory that's going to come through. Ja, dus je moet niet al je hoop gaan vestigen op zo'n soort Ecclesiastes. wat het allemaal moet gaan Oh, you have Proverbs up there that good planning and hard work lead to prosperity, but hasty shortcuts lead to poverty. En van plan van de vlijtige strekken tot louter overvloed, maar al die overijld komt slechts tot gebrek. What he's saying is plan and work hard. Je moet plannen en hard werken. And you can make it. En dan lukt het, dan haal je het wel. But trying to find a short, you always find people that, oh no, you might have to work there, you can come around here. Ja, maar mensen die niet willen werken, maar met een klein opweggetje helemaal daar willen komen. Do not follow them. Die moet je niet volgen. If someone says you can be rich but you don't have to work, it's a lie. Rijk worden zonder zweet, dat lukt niet. Okay? Amen. Ecclesiastes 5:7. Prediker hoofdstuk 5 vers 7. Go quickly, man, I've got time. Die onderdrukking van de armen en schending van recht en gerechtigheid opmerken in het gewest. Verbaas u daarover niet, want de ene hooggeplaatste loert op de andere en weer hogere loeren op hen. Amen. And that's Prediker, Ecclesiastes, 5:7. In New Living Translation English it says, and maybe it's a different verse, but just translate this for me. Dreaming all the time instead of working is foolishness. Oh, het is een ander vers en het zegt van altijd maar dromen, maar nooit willen werken, dat is dwaasheid. Amen. Okay, so what does God want you to do to begin to get out of the debt? Dus wat wil God dat je gaat doen om uit de schulden te komen? He has some very specific ways to get out. Hij heeft hele specifieke manieren. I've been going 38 minutes and I always stop at 45, so it's going to be okay. En het is nu 38 minuten dat ik praat en ik stop met 45 So we minuten. might Dus have to finish this goed. one next week, but this is Dus very misschien important. moet er een vervolg komen, maar deze dingen zijn heel The belangrijk. first thing you have to do to Het get eerste out wat je moet doen om uit de schulden te is komen, commit. is je toewijden, Commit to verplichten. being
debt-free. Jij verplicht jezelf om schuldenvrij te worden. If you are in debt Zit je tonight, nu vanavond in de schulden, you need to commit to dan being moet je debt-free. jezelf gaan toewijden, je verplicht maken om uit je schulden te komen. If you have no debt, Heb je geen schulden, you need to commit to moet je being jezelf debt-free. verplichten of toewijden aan schuldenvrij blijven. Psalms 37:21. Psalm 37. The New International Version says, "The wicked borrow and do not repay, but the righteous give generously." De goddeloze vraagt te lenen, geeft niet terug, maar de rechtvaardig ontfermt zich en schenkt. Amen. It all starts with commitment. Het begint allemaal met God toewijding. says to borrow and not repay is wicked. God zegt lenen en niet teruggeven, dat is slecht. Wauw. I think we're getting a clear picture of how God feels We about it. krijgen een heel goed beeld hoe God denkt over schulden. Why is it? Because your decision hurts someone else. Waarom? Omdat jouw besluiten andere mensen pijn doen. The fact that you borrowed, you took, you say, well, it's a big business. Yeah, but businesses are people. En als je leent en dan zegt van ja, maar het waren voor zaken, maar een zaak bestaat ook uit mensen. Amen. There's somebody that goes to that business and gets their livelihood off that business, and you just took it, not give it back. Ja, en als je leent en het was een firma en zij krijgen jouw geld niet en gaan failliet, er zijn ook mensen die hun leven kunnen leven vanwege die It firma. will not be easy. Het zal niet makkelijk If zijn. you are in the trap, Als jij nu in een strik zit, getting out is not easy. om eruit te komen is best lastig. It's not going to be fixed tomorrow. Het is niet zo dat het morgen klaar. It will most likely take you just as long or longer to get out as it took you to get in. En je bent langer bezig om uit de schulden te komen als dat je in de schulden kwam. You are going to have to, if you are married, you're going to have to sit down with your husband. En als je getrouwd bent, moet je zitten met je partner. You're going to have to say, we are going to commit. En dan zeg je tegen elkaar, we gaan onszelf We verplichten. are not going to live in debt. Wij gaan niet meer in schulden We leven. are not going to live We in gaan debt. niet meer in The schulden second thing leven. you do is you start paying your Het tithes. tweede wat je gaat doen is je tiende betalen. I call it, this is the plan I live by. Dit is het plan waar ik volgens waar I ik call it leef. the 10-10-80. Het is de 10-10-80. 10 to God, 10% naar God, amen. 10 to my future, 10 naar mijn toekomst and 80% to live on. en 80% om van te leven. This plan will work. Dit plan dat werkt. We give 10 to God, We geven 10% and aan that's where you God. begin. Daar begin You je. begin. If you are 25, I did some research here. Ik heb wat onderzoek gedaan. If you, it's going to take, you're going to have to readjust your whole lifestyle. En je moet je hele levensstijl gaan aanpassen. Okay? And I know it's a major step, but it works. Ik weet dat het een hele grote stap is, maar deze werkt. If you're 25 and you make 15,000 euros a year, Als je 25 jaar bent en je verdient 15.000 euro per jaar, for the next 20 years, dan ben je voor de komende 20 jaar, you will give 30,000 euros to the Lord. geef je 30.000 euro aan de Heer. Isn't that awesome? Is dat niet To know that geweldig? in the next 20 years you can give 30,000 Om euros. te weten dat jij de komende 20 jaar 30.000 euro aan de Heer gaat geven. Amen. By the age of 45, if you're 25. Dus als je nu 25 bent, dan heb je op je 45ste 30.000 euro aan de Heer gegeven. You will have paid yourself. Dan heb je jezelf. If you invest in a mutual fund or stock market that gives you a dividend of at least 6%, Als jij hebt geïnvesteerd Which is in good de right now, the markt market en average. je investeert in iets wat bijvoorbeeld 6% geeft, dat is op dit moment best goed. you'll have 65,900 euros. Heb je 65.000, nee, 65,900 euros. heb je 65.900 euro. So in 20 years, Dus in 20 jaar all you make is 15,000 a year. is alles wat je verdient is 15.000 euro. You have given God 30,000. Je geeft God 30.000 And you have given yourself almost 66,000. en jij hebt geïnvesteerd en je hebt jezelf daarmee 65.000 gegeven. Wouldn't it be nice in 20 years to look at your bank account and see 66,000? Zou het niet fijn zijn als je over 20 jaar naar je bankrekening kan kijken en daar 66.000 And to know euro that in staan? you've given God 30,000 Om dan te bedenken dat je God 30.000 and hebt you still gegeven. lived on 80% of your income. En dat jij zelf hebt geleefd van 80%. Amen. And you can go further. If you make 30,000 a year, you give 60,000 to God. En deze vergelijking kan je doortrekken en zeggen als je 30.000 maakt per jaar, dan kan je 60.000 geven in 20 jaar. You will Heer. have about 121, between 121 and 125,000 in the Heb bank. je zo tussen de 120 en 125.000 aan voor je eigen opgespaard. Amen. Isn't that awesome? Is dat niet geweldig? You can do it. Je kan het doen. That's step 2. Quickly, Proverbs 3:9. Dat is de tweede stap. En dan gaan we Just door a naar verse het following volgende. up, tagging into that. En dan het volgende vers. Amen. Honor the Lord by giving him
tithes and Amen. Vereer de Heer met uw rijkdom en met de eerstelingen van al uw inkomsten. So who's first? Dus wie komt als eerste? If God is first in everything else in your life, Als de Heer op de eerste plaats staat in alle andere dingen in uw leven, He should also be first in your dan finances. zal Hij ook op de eerste plaats mogen staan You in uw cannot say, financiële I leven. trust God with my soul, but I don't trust Him with my Je kan money. niet zeggen dat je je ziel toevertrouwt aan de Heer, terwijl dat je je geld niet eens toevertrouwt aan That's de Heer. hypocritical. Dat is heel hypocriet om te zeggen. Amen? Amen. You can trust Him with your money. Je kan natuurlijk vertrouwen met je geld. Number 3, Nummer 3. I want you to list everything you own and everything you owe if you're in debt. Ik wil dat je alles gaat opsommen wat je bezit wanneer je in schulden verkeert. Amen. The Bible says an enterprise is built by wise planning. En de Bijbel zegt dat A business, a een life is zaak is built by opgebouwd uit wise planning, wijze plannen. strong common sense, En sterk logisch nadenken. and profits by keeping the facts. En voordeel halen om de feiten te volgen. Amen. You have to experience a moment in life Je moet het ervaren op een moment in je where you leven. face the facts. Als jij de feiten onder ogen durft te zien. Amen. We don't want to list it. We willen dat niet. We zijn er bang voor. We willen die lijst niet You maken. need to go home and make the list. This is Maar what ga I naar own. huis en dan maak je de lijst. Dit is wat ik This bezit. is what I have. En dit is wat ik heb. Point 4. Punt 4. Have a sale. En dan moet je een verkoop gaan houden. There's a website called marktplaats.nl. Kent u het? Marktplaatsa.nl. And if you are in debt, Bent u in schulden? because there's just a lot of things you probably have you just don't need. Ja, want waarschijnlijk staat je huis vol met zaken die je niet nodig Someone hebt. said, Pastor, I don't have any money. Ja, iemand zegt ook, oh, maar ik heb helemaal geen geld. And I'm falling apart. Ik val uit I elkaar. said, all right. I said, I'll come over tomorrow. Yeah. En ik zeg, oké, dan kom ik er morgen aan om je te helpen. Walked in. Ik kom binnen. There's a 52-inch plasma television. En daar, 52 inch plasma televisie. PlayStation 3, an Xbox 360, 37 PlayStation 3 en Xbox, dat en een... $1,500 leather couch. And Ja, 1500 weer bank. I said, no, you don't have any money. Ik zeg, nee, natuurlijk heb je geen You geld. spent it Je all. hebt het allemaal al uitgegeven, zie ik. So what you need to do Dus wat doe je dan? is you just take your little camera, Je neemt je kleine camera take a picture of the TV. en je neemt gewoon een foto van je televisiescherm. Then you go to marktplaats.nl Dan ga je naar marktplaats.nl and you put it on there. daar zet je hem op. And then when someone calls, En dan belt iemand you say, my TV is for sale. en dan zeg je, ja, mijn televisie is te You koop. take the money and you start paying off the debt. En dan pak je dat geld en daarmee betaal je je You know what will be schulden. wonderful about selling your TV? Weet je wat zo mooi is als je je televisie verkoopt? You'll get less debt Dan krijg je minder schulden and more spiritual. en je krijgt wat meer geest. You don't need a TV anyway. Want die tv maakt toch It's just a bunch of garbage. Dat is rommel. Absolutely, I don't have a TV. Ik heb geen tv. Furthermore, you're paying €50 a month to some person to tune in the trash into your house. You know, we pay En je people. betaalt €50 per maand aan iemand die de vuilnis bij jou op leeg stort in je huis. You know what I mean? You might as well just say, hey, you don't have to pick up the groene bak this week. I'm going to dump it in my living room. Ja, en je leeft met de klikken omgekeerd in je woonkamer. Because that's what you got when you got a TV. Dat is wat je krijgt als je naar de televisie kijkt. That's the truth. Okay. Dat is de waarheid. So you're going to sell. Dus je gaat een verkoop houden. And I'm almost done. 5. Ik ben bijna klaar, You're 5. going to set up a repayment plan. Je gaat een terugbetaalplan You opzetten. never get out of debt accidentally. Afbetalingsplan. En je komt nooit toevallig Never. uit de schuld. Never. You don't just, it's not like one day I was 1,000, 2,000 in debt, and then Ja, I wasn't in debt op anymore. een keertje had ik €2000 schuld, maar ja, toen plotseling, ik had ze gewoon niet meer. I had to make a plan. Ik moest wel een You put a afbetalingsplan plan maken. together. Een plan samenstellen. Amen. Let me ask you this. Laat me dit vragen. If you tonight felt something bulging out of your stomach, Als jij vanavond iets voelt uitpuilen uit je maag. and we know it's not the hamburgers because we're fasting, it starts hurting, Ja, en het gaat pijn doen. Je weet, het is geen hamburger, want ik ben aan het vasten. and you go to the doctor, Pijn. En je gaat naar de dokter. and he says, you have cancer. En zegt, dat is een kanker. You go, shh, don't tell anybody. Ja, I'm not telling anybody I have cancer. dan zeg je niet aan niemand vertellen dat ik kanker I heb. don't want anybody to know. En niemand mag weten dat ik kanker heb. Man, you'd be running to the cancer doctor tomorrow. Nee, toch, je gaat naar de
asking on the website, send the pastor tell God, help, everybody needs to pray. I've got En cancer. je stuurt een mail naar de voorganger. Dit moet wereldwijd over op de gebedslijst komen. What is the fear with finance? Ja, dus wat ben je nou zo angstig om je geldproblemen If you have cancer, you would get some help from a doctor. Als je kanker had, dan ging je voor hulp naar buiten. Debt is a cancer. En schulden, dat is een kanker. A financial cancer. Een financiële kanker. It eats away your finances in your family. En het eet alle financiële dingen op in je familie. Your sleep, you lose sleep. Het vreet je slaap. Your stress level goes up. En je stressniveau stijgt. I'm alright. Oh nee, bij mij gaat het goed. And you are falling apart. En je valt helemaal uit elkaar. Get some help. Zorg dat je hulp krijgt. Your cousin that's got it together, that knows how to do their money, say, hey cousin, I got some problems. Ja, als je een neef hebt en hij is heel goed met budgetteren, je gaat naar hem toe en zegt, joh, kan jij mij helpen? Amen. The reason we avoid counsel, the reason we do not go and ask someone to help us, De reden waarom dat we niet voor advies vragen, is because we don't want anyone telling us no. is omdat we het verschrikkelijk vinden als iemand zal ontdekken. We want what we want, and we want what we want, and we want it now. We willen wat we willen en we willen wat we willen en wat we willen, willen we nou. Proverbs 20:18. Proverbs 20:18. Man, we're doing good. I'm going 3 minutes over. Ja, 3 minuutjes te laat. Plannen komen tot stand door beraad. Voer dus de strijd met overleg. Voer dus de strijd. And that's what it is going to be. Ja, dat is het dus, een strijd. Met overleg. Amen. With counsel. Met overleg. Don't go ahead with your plans. Ga niet alleen te werk. Without some advice. Zonder wat goed advies. Look at somebody that is where you want to be and say, how did you get there? Ja, kijk naar iemand op die is op de plek waar jij graag zou willen zijn en dan vraag je hoe ben je daar gekomen. And then En dan do it. doe je het ook. 6th final point. I'll close. 6e besluitende puntje. Don't add any new debt. Geen nieuwe schulden maken. Don't add new debt. Geen nieuwe schulden You're maken. trying to pay off the old. Je betaalt het oude af. Stop dumping in more. Ja, je moet niet nieuwe dingen gaan beginnen. Amen. There's a hard attitude behind a debt problem. Er is een lastige houding. Hard houding behind a debt. Een hardhouding achter een schuld. And it is the spirit of an attitude of discontent. En dat is een geest van ontevredenheid. Man, as Christians, Wij als christenen, we must learn to be content. wij moeten leren om tevreden te zijn. Amen. Amen. Godliness with great gain. It says, the Bible says it's contentment with great gain. Hallelujah. Het is de Bijbel die zegt tevredenheid zal veel gewin geven. We have to learn. We moeten leren. If I'm making $1 a day, Als ik $1 verdien per dag, I'll learn to be content with that. leer ik daar tevreden mee te zijn. If I'm making $1 million, I'm content. Als ik $1 miljoen verdien, dan zal ik daar tevreden mee leren zijn. Conquer this spirit of discontentment that is so capturing our world. En als je deze geest van ontevredenheid kan overwinnen die de wereld zo ziek maakt, You will live a life abundantly. dan zal je een overvloedig leven I leiden. don't need a Lexus to be happy. Ik heb echt geen Lexus nodig om gelukkig te zijn. I'm happy with my brown eyes. They don't have to be blue. Ja, en ik ben zo blij met mijn bruine ogen, die hoeven echt niet blauw I te don't worden. have to paint my hair green. Mijn haar hoeft niet groen. I don't have to get Botox so my lips puff up. En mijn lippen hoeven niet botox gevuld te worden. I don't have to have liposuction to suck something out Ik here. hoef geen suctie hier om het allemaal eruit te zuigen. I don't have to hang anything or paint anything different colors than the way God made it. Ja, ik hoef niks te behangen en niks om te verven om er op een andere manier uit te zien als God me heeft I've gemaakt. never seen a cow put lipstick on. Ik heb nog nooit een koe met lippenstift I've gezien. never seen it. Come on. I haven't. Nee. You know why? Because a cow is happy the way God made De it. koe is zeker wel blij met de manier waarop hij is gemaakt. They have found the contentment. Zij hebben die tevredenheid gevonden. And I'm just content. En ik ben gewoon tevreden. I like my brown eyes. Ik vind mijn bruine ogen prima. You might not like my brown eyes. I don't really care. I'm happy with Ja, en vind jij ze niet mooi? Dat maakt niet uit. Ik ben er blij mee. And in that, you find life. En in dat vind jij leven. You know how you can conquer the spirit of discontentment? En weet je hoe je de geest van ontevredenheid weet te With the overwinnen? Holy Ghost. Heilige Geest. You let God's Spirit fill your life. Laat Gods Geest jouw leven vullen. And God is in you. God is in je. You know Jehovah. Als je weet Jehovah, The
Daniel over the waters. Die broeder Daniel bewoog over de wateren, over de afgrond. Amen. The same Spirit Diezelfde geest. that raised Jesus from the dead. Jezus uit de dood deed doen opstaan. I don't care what color my eyes are. Just give me that Spirit. Ja, wat de kleur van mijn ogen is helemaal niet belangrijk. I've got the Holy Ghost. Ik heb de Heilige And Geest. that's enough for me. En dat is voldoende voor mij. Hallelujah. Stand to our Laten we op feet. onze voeten gaan Let's come staan. to the front. You know what I want us to do? Stay where you are. En blijf maar waar je bent. Hey, tonight we're just going to be honest. Vanavond gaan we eerlijk zijn. If you are here Als je hier bent and you are battling finances, en je strijdt met you je say, financiën. I'm in a financial battle. En je zegt, ik ben echt in een financiële strijd. If I was calling for somebody with cancer, leukemia, and you had it, you'd be running up here. Ja, en als ik riep, wie heeft er hier leukemie, wie heeft hier kanker, je rende naar I voren. said, if someone's sick, you would come. Als ik vroeg, is er iemand ziek, je Let me rent say it naar like voren. this. If your finances are sick, Maar als jouw financiële situatie ziek I is, want you running to the front. ren maar naar I voren. want you to come up here. Kom maar I hierheen. just want you to raise your hand Steek je handen de lucht and in. say, Lord, En dan zeg je, Heer, I'm going to commit. ik ga mezelf verplichten vanavond. Hallelujah. God, I don't need more money. God, ik heb niet meer geld I nodig, need a spirit of contentment. maar ik heb een geest van tevredenheid.